Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en Vierdag Vermogensbeheer. Welkom bij een Cambuurjournaal. De Ljouwte spelen de laatste uitwedstrijd van het seizoen en tegelijk ook de vierde tegen Roda JC. Er zullen geen fans en bestuursleden meereizigen die boycotten de wedstrijd vanwege de betingsten die de lokale Trijenhoek in Kerkrade stelt onder bezitten van de Cambuurfans. Water wel binnen van zelfs de spelers en trainer Henk de Jong. Die willen een feestje versteuren, want Roda JC kan promoveren naar de Eredivisie als het wint van Cambuur en als Greens verliest van Telstar. Ja, wij gaan er gewoon heen om een sportieve plicht te doen. En daar ben ik, uw supporters ook zijn, maar die binnen net. Maar daar ben we aan uzelf verplicht, aan uw clubje. Maar ik aan de rest van de competitie, dus wij doen 100% ons best. Hoe zullen je hem voortbeduren op vorige week best wel tevreden hoe wiedest? Nou, er zijn net zo heel veel verloren aan vorige week. Ik vond bij Vlagen goed. Dit ben wedstrijden, als er iets vierder in is, dan winst hij met 4-1 of zo. Hè? Dat hij kent. Remco Balk is waarom van een schorsing. Hij stiert weer in de basis. Dat gaat ten koste van Fedde de Jong. Die gaat er terug naar de bank. Tariq Messera, hij maakt verleden week zijn basisdebuut. Maar de jonge speler, 22 jaar nog maar, die mij steen bleven. En dus stiert hij echt Roda JC weer in de basis. Ik ben hier naar Cambuur gehaald eigenlijk als rechtsback. Maar ja, vorig jaar en ook dit seizoen op meerdere posities gespeeld. En ja, op een gegeven moment zagen de trainers wat meer potentie voor mij op de 6-positie. Natuurlijk ook omdat ik een goed fysieke jongen ben. Heb ook wel een aardige techniek. Dus dat ik het middenveld ook wel goed aan kan. Is het ook dat je het middenveld een leuke vindt, daar rechtsback? In het begin niet echt, eerlijk gezegd. Toen dacht ik wel van ja, ik heb liever dat ik rechtsback sta. Maar de laatste tijd zie ik wel ja, wat ik kan brengen met mijn kwaliteiten daar. Dus dan begin je het zelf ook wat leuker te vinden. Dus de laatste tijd is het wel wat leuker, ja. Hij leert om met zijn omgeving om te gaan en hij pikt heel snel op. Ja, denk ik dat de jongen alle mogelijkheden had, lichamelijk, maar ik is je kapje, om een hele goede middenvelder te winnen. Nou, dat zeiden we vorige week, een mooi ouwachtje. Zij gaan goed rollerend middenveld. Maar daar ben ik wel heel tevreden over. En er stond ik een beer, hè? Die even snel weer weer. Messera in de olver die starten bij Cambuur in het diepe zuiden van het land. Maar dus Balk ek waarom daar aan de rechterkant. De ploeg van trainer Henk de Jong zal er alles ontwaan willen om een feestje in Kerkrade te versteuren. Bij winst van Roda en verlies van FC Greens stellen zij promotie veilig. En dus spanning hier op de tribune. De 9e minuut, een vrije trap van Michael Breij. Het koppen is daar van Milan Smit en Remco Balk. En de rebound van Floris Mans. Die trekt net in en dan is het direct gevaarlijk. En aan de orenkant is het Ouaissa die er vertrok iets. Aan de linkerkant zit hij hier, maar Yannick van Os weet redding te brengen. En Thomas Pol bloedt restig. En dus is het Roda JC dat direct uit de counter gevaarlijk wordt. En bloedt in balbezit. Het is Ulchik voorbij Tol. En dan de vastzet. Maar Dekin krijgt op tiert Marco Tol redding brengen. Hier nog eens die kans van Floris Mans. Uit die gevaarlijke vrije trap. En hier het schot waarbij het Yannick van Os redding weer te brengen. Een volpakt Parkstad Limburg stadion zonder uitsupporters, zonder Ljouwte delegatie, uit protest. De vrije trap, hier in de tweede helft, voorbij de morren, maar ook voorbij de goal. Het is spanning bij de jongste supporters die tjuggen dat Greens op achterstand stiet. Cambuur houdt net volle vod en dan Roda JC. In de 64ste minuut. Het is opnieuw die gevaarlijke Ouaissa. Die hier een actie maakt. Ulchik houdt de bal voorom. En Ouaissa. Maar Sera liet zijn man rennen. En dan is het de 1-0. De openingstreffer van die gevaarlijke man bij de Limburgers. Ouaissa. Hij maakt de treffer. Waar zij sabliert mij binnen. En dit kan wel eens heel belangrijk wezen van Roda JC. Dit schot wie Yannick van Os vol te machtig.
En dat is spietig van de Ljouters, want ze joegen net al te volle vod. Maar dan, Cambuur. Aan de linkerkant van het veld is het Thomas Pol die een goede wedstrijd speelt. De zegt je meter in. Er wordt er een slijding maken door 2 man. Mathies Didde en Zepaar. En Thomas Pol is lulk. Die is poer op scheidsrechter Sander van der Eyck. Die geen strafschop jouwt. Maar wat wie er dan krijgt onder de hoorn. Nou, hij hier er alle zicht op. Maar mist dat hier de bal met de jerm voltikt wordt. Troch Mathies Didden. De lulkens bij Pol is goed vast te stellen. Cambuur wordt hier een strafschop ontnamen. En dan is het Roda JC. Een paar minuten later dat je profiteert van Marco Tol zien flater. Oi, oi, oi. Dan gaat het toch weer volslijn mis in de defensie bij SC Cambuur. Symptomatisch voor het seizoen van de Ljouters eigenlijk wel. Op het moment dat Cambuur verzinnen hier om op 1-1 te komen, komt Roda JC juist op 2-0. De flater van zelfs bij Marco Tol die het onder druk zet wordt. En het doelpunt is daar van Václav Seik. Hier nog eens Tol die het de volle tijd neemt. Ja, en dan is het een koud keusje. Roda JC op een nij aan de linkerkant. De zegt je meter in. Marco Tol griept net heel nog goed in. Václav Seik die hier de bal krijgt en op de peel zit. Daar komt Cambuur heel goed bij. Jannik van Os. Hier dan heb je bij kin. En dan is het Ljouter verzet vol Brutsen. Als er een Jipte-paas komt. Jontli van der Meer. In de eerste helft al invallen van Ottersen. Mat in de achtervolging is te let. De redding van Jannik van Os. Op het schot van Lennart Daneels. En in Kerkrade ben ze dan al voorzichtig dwaande. Maar een feestje. Er komt nog een Jipte-paas hier. En dan met de invaller Shima Anjazi onderbak. Van Os hoeft net in te griepen. Bassibum, de trainer van de Limburgers, weet dat de winst al binnen is. En dan is de vraag, zal Roda JC promoveer je? Scheidsrechter Sander van der Eyck, de man die er een potje van maken had, die fluit het al en dan denken de Limburgers dat ze promoveert binnen. Hoe is dat toch mogelijk in deze tijd? Met teletext op de telefoon en al die tussenstanden. Want Telstar in FC Grains is nog helemaal net dien. Een volslijne gekte op het veld. Supporters denken dat ze promoveert binnen. Het feest kind net op. Het doelpunt is afgekeurd. Het blijft dus gewoon 1 tegen 1. Sorry. Maar een doelpunt wordt afgekat. En dus is het net de promotie van Roda. En wie het feestje wat te betiert hier in Kerkrade. Maar bij Cambuur waard naar Arin Benam praat. Hoe dat ieder moment die 100% strafschop die ze net kregen. En er kwamen 2 jongens aan die waren aan het tackelen. Alleen ze tackelen voor mij allebei tegen elkaar aan het mis. Dus die bal blijft liggen en ik kon op een gegeven moment doorlopen. En die jongen, hij komt voor zijn, hij slaat hem zeg maar op de achterlijn. Dus ik kijk naar de scheids en ik denk het wordt een penalty. Maar hij zag het niet. Hij zei van ja, hij komt tegen zijn hand aan, maar hij kan er niks aan doen. Maar hij sloeg hem, ja, dat is een 100% penalty. Dus dat was zonde als je 1-0 achter staat. Toen dacht ik ook van ja, kut. En dan krijg je die 2-0 tegen. Dat is natuurlijk ook balen. Dat is ook dat ongeluk dat je hebt, weet je wel. Dan ga je van een mogelijke penalty in 1-1 ga je naar 2-0 achter. Dus ja, dat is een balen. Past dat dan ook bij de fase waar jullie in zitten? De hoek waar de klappen vallen? Ja, dat krijg je wel een beetje dat gevoel natuurlijk. Zeker omdat je, wat ik zeg, dat je goede tegenstand biedt, een goede wedstrijd speelt. En dan, ik zei net al, net aan het kortste eind trek. Ja, dat is ook een beetje typisch voor dit seizoen misschien dan. Henkje, hebben we Roda JC een goed oere partij bieden kennen. Wie is tevreden over wat in ploeg Sjenlitten had? Ja, we moeten op een gegeven moment voorstaan, 1-0. Daarna krijg je voor 2 kansen, maar die bal binnen een peel van 1 meter afstand, maar we binnenkoppen. Dan hebben we even daarna in de omschakeling, heen zijn 2 dikke kansen. Oh, we hebben aardig onder controle. We kwamen een paar keer goed terug, balkje alleen op keeper houden. En de tweede helft hier vond ik nog beter onder controle. Iets oors druk zetten. Ik vanuit de jongens, die moeten toch meer vooruit. Ik zei hartstikke mooi. We hebben dat zet, en nu het niks leidt er een balbuis in en dat is zonde. Nou is er nog één ding wat je in rest dit seizoen, Henk. En dat is het zien maaien, vretejoen, 8 uur.
En Helmond Sport doet er net zo aan, maar als je nemen van het stadion, jouw nou die spelers ik de romte om daarmee aan de gang te gaan en die spelers daar duidelijk van te meidje. Ja, helemaal. Ja, maar dat weten ze, dat weet het publiek ook, dat we er vol verkennen, vol. En dan zullen we het risico nemen. Maar het is eerst een eerbetoon aan uw stadion, aan uw publiek. En wij jaren er even minder. Ja, wij moeten voetballen. Maar het gaat nou over de week omdat wij ons best doen, alles jou over waar. Maar het gaat om het publiek en het stadion, het oude stadion van ons. Daar gaat alles om. Na je wieken, dan gaat het erom. Rode JC en Willem II zullen uitmeidje waard kampioen van de keukenkampioen divisie wordt. In een streekruchtduel in Rode JC kan ek nog FC Greens promoveren. Cambuur, dat ziet tredje kan nog 12e worden, maar dan moet het een beetje gelok hebben. Ons af via dit Cambuurjournaal. Na je wieken binnen we de weg, met de laatste van het seizoen. En dat wordt een speciale aflevering. Die zal in het ramsteen van het oorskiën van dit Cambuurstadion. Want vreed is Cambuur Helmond Sport de laatste wedstrijd, de laatste reguliere competitiewedstrijd hier op het Cambuurplein. Dan dus een extra lang Cambuurjournaal. Na je wieken sneun. Graag, ontan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en 4 Dag Vermogensbeheer.